Intro, en het was Vlaams en we weer bij hun stuk, of een entree. Hey, we zitten in de strukken. Hey. Hier hebben we helaas niet mee gewonnen. Ah, jawel. We hebben 20 euro gewonnen. Ik zweer het, kan ik. Ah, moet stop van spetteren. Kijk nou weer maar. Godverdamme toch, hé. Yo, gasten. We hebben hier een film vanuit de koffer zijn. We zijn hier weer met een nieuwe vlog. Het is hier veel te warm natuurlijk. We zijn alle twee lam van dit, hè. Maar ja, we gaan het wel overleven eerst. We gaan nu gaan kajakken. Een kajak, weet je wat dat is? Dat is zo, een boot en zo. Dat zijn pedal zo, zoom, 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 zoom. Ja, en het water is aangezet, ja. We zijn hier naar de Droomland geweest. We hebben niet gekocht. Kijk, Kimberlytje heeft daar heel schoon skateboard gekocht. Ik weet niet of je het kan zien. Hey, een dikke Batman. Schoon, hè. Maar ze zitten nog altijd niet meer durven zien. Dus bij deze tweedehands splinternieuw skateboard aangeboden. Hey, nee. Hey. Ik ga het verkopen. Voor 10 euro. Dus nu gaan we een kajak. Ik hoop dat we niet kapseis met die boot. En we zien wel nog wat we gaan doen. Allee, salut. Jawel, jawel, dames en heren. Kijk, daar is er een lottowinkeltje. En we kunnen kopen met een lottowinkeltje. Kraslotjes. Ik heb hier dan 5000 euro kraslotjes gekocht. Nee, hou. 5 euro kraslotjes. En we gaan het dus een beetje uit de zonne. Ik heb krassen, die mogen eerst gaan kajakken. Ja, hou. Ik zou misschien beter eerst krassen. Nee, ze kunnen we hun kajakclub overkopen. We gaan het wel zien. ja, gasten. We zijn toegekomen hier aan de kajakbazaar. Kijk, zijn er hier veel, hè. Daar is de eerste of 10, daar is de eerste of 20. En wat is er dus opgevallen, dat we er eigenlijk al gezeten hebben voor het eten. Dat is hier in het kanaal. De eerste nacht dat we op Panos zitten, ik weet niet of je dat gezien hebt. Ja, en jullie zitten voor het eten, dus ja. Macht, hè. Ja, gasten. We hebben hier een koolvrij vest dan. En hier zijn, dat is dus een boot, dat is dat het niet pipt. En kijk, daar is wat koolvrij vesten. En dan moeten we dat spel in dat water krijgen. Hier een steile afdaling, hè. Dat maar goed komt. We gaan dat stuntwerk hier filmen. Hè. Kom. Zie je mee, poes? Hoe zie je dat daar? Ah, daar. Oh, verdomme. Oh. We moeten hier van de trap, nee. Gaat dat lukken, poes? Oei. Elle, poes. Oh. Hé, die trap, hè. Oh. Oh. En nu bij de deur wandelen. En we gaan dat spel hier in het water leggen, nee, kom. Ah, we moeten aan het leggen, nee, wat doe je nu? Gaan we verder moeten even, nee. Hé, je kantelt hem al. Oei. Hé, hij heeft die boot al weggeduwd, hè. Oh, mijn poes heeft die boot al weggeduwd. Oh. Kijk, dat is oké. Nou, springt er maar in. Springt er maar in, hou. Oh, is er aan zo'n kant. Hé, hey, doe normaal. Hé. Is dat moeilijk? Ja. Doe dat een beetje vast, hè? Kom op mijn camera. Laat hem niet eens opvallen, hè? Is dat moeilijk? Ik heb dat nog nooit gedaan, gekajakt. Wow! Hey, je mag niet kantelen, hè? Nee, hè? Hier. Merci. Hey, ik zit benauwd, hè? Kijk, als we zitten in het water. En ik zit van achter, dus mijn poes mag al het werk doen, hè? Kom, en niet spetteren, hè, Rick? Ik ga het hier, hè? Ga, waar maar. Hey! Je zit hier aan de kant aan, jongen. Kijk, ben je nog een pedal, hè? Man, dat niet gebruiken, hè? We gaan gewoon varen. Oh. Hier, een pedal, man. Allee. Hey! Ga ik je los? Hey! Oei, het is kapot bezig. Dat is fijn. Ja, we zijn onder een brug geraakt en kijk daar zijn. Graffiti. En kijk daar zijn. Nog graffiti. Maar ja, dat kun je niet zien van de slechte lichtinval. Ik zit kijken naar hond en mijn gemak en mijn poes is aan het roeien, maar ja, ze spettert me heel nat. Hè. Moet ik kijken zeggen. Hup, met dat water. Kijk hier uit mijn been. Laat ze nat, hè. Ja. Chance, ik heb mijn zwemvest aan. Ah! Hij doet expres.
Kijk hier, we hebben hier een boot hassen. Als tegenrijder, we gaan lekker racen. Dat race, jongen. En mijn motor zit hier van voren, hè. Hallo. Ze zijn niet vriendelijk, hè. Poes, ze waren niet vriendelijk tegen jou. Wat gaan we daaraan doen? Ja, en een boot laten kapseizen, nee. Titanic. Ah, moet stop van spatteren, maar echt. Hey! Ja, kijk, kijker. Ik zie een kijker, hè. Jongen. Nou, waar zie je nu aan het varen? Hoor je naar de boot? En plaat dat ik kan mee Oh ja, uw maatmarken van neuzen. Dat was hij. Poes wilde dus een telefoon pakken. Waar zit een telefoon in een hatzak? Wat doet ze? Heel naar de ziekenhuis gaan in een boot. We laten een beetje aan om, hè. Kijk dan weer maar. Godverdamme toch, hè. Hij dan weer moeten tieren voor heel loeren. En blijkbaar zitten er ook loerse feesten. Maar ja, het is maar vanaf morgen. En morgen moeten we naar huis. Ga ja. En wel, Poes, wat doe je nu? Hey, we zitten in strukken. Hey! Wat heb je nu gedaan? Hé, dat was jij. En hadden de schuld op de ventsteen, hè? Dat is niet te doen, hè, eigenlijk. Dat vogeltje is getraumatiseerd. Dat vogeltje is getraumatiseerd. Natuurlijk, ja. Ah! Hey! Oh! Doe rusten. Kijk, laat daar een boot gaan we kapen. Nee, een kaartjetten, bootjetten. Hoe noemt dat? Een bootschoen? Hoe noemt dat een boot stelen? Rep de boot. Oh, je hebt de boot gemist. We hebben een vast gedaan, hè. Kijk dat, het doelvis. Je gaat het niet kunnen zien, hè, maar er ligt dat, het doelvis. En het stinkt echt massa's. Mijn poes zegt we gaan er naartoe, maar alleen weet ze niet wat ze moet draaien. Ah, poes moet ik pakken met mijn schoepen. Kijk hier. Ah, poes, ik kan met mijn hand, kan smitten. Kijk, daar zijn 2 hazen. En Kimberly is benauwd van de hazen, maar ik niet, hè. Ik zonder er mee aan klappen. Maar ja, kijk, Kimberly is benauwd, hè. Heb zeer, als pattern met mijn been. Kijk, ze kan hier al zwemmen en dat. Zeer weg, hè. En hier weer zijn eenden. Ah, echt raar, jongen. Hier heb je streek, hè. Tot hebben we er hun normaal een. En hier zijn allemaal zwarte eenden met een witte kam. Echt raar. Ik heb dat nooit gezien bij ons. Hoe zou je dat noemen? Er zijn allemaal rode ogen. Echt raar. We hebben daar gekajakt. Amai, wij niet. Ik heb steeds alle chances. Maar ja, van de kajak een jongen, ik kan de carrière zijn. Weet je wat dat kost? 26 euro. 26 euro voor M&M's met zoet en karamel. Ja, nee, 6 euro. En wat hebben we natuurlijk ook nog? Hier zo. Bubbelthee. Weet je er wel dat ik een beetje fan ben van bubbelthee? En ik had er nog wat mee schiet, maar ja, we gaan dat hier niet doen. Hè. Maar misschien wel. Ja? Yo gasten, het is hier eventjes een GoPro vlog weer, omdat maar juist dat spel hebben. Dus wat we er tegengekomen, we hadden onze kabel ingeleid. En we hadden een teleurstelling dat we maar zo ver kosten. We hebben een nieuwe kabel gekocht en we kosten tot hier. Ik had expres mijn tent niet eerst heb gezet, maar ik zei ja, als we tent heb gezet, dan kom je toe met het kabel, dat is echt kut. Dus die paal is daar. Hunter staat er een hele bende met tenten, juist de al in de tent heb gezet. En de kabel ligt daar. Ze hebben massa's voor kabels kort, maar echt jongen, dat is hetgeen wat we ervoor nou. Kijk, dus vreesde kwam zitten hun tegen. En ik was massa's aan het lachen, en ja, en Kimberly zegt hun filmt dat vlug. Dus ja, als dat een beetje erg is dat ik dat nu film, sorry mensen, als je dat eens nu zien, dat je er in de vlog komt, dat ik eigenlijk een beetje aan het lachen zijn met de kabel. Misschien hebben er wel nog kabel mee, maar toch heb ik er ver mee gelachen zijn. Kijk, nee. Ah, voilà zelfs. We zitten nu in de zwem komen, en mijn poes is hier ook. We weten niet of we filmen, maar ja, we gaan grappig filmen. Het is hier niet zo heel spectaculair. Achter lange zon en we eindelijk, ik heb inderdaad in het zwembad, maar goed wat. We gaan het testen, ja. Joe. Hey jongen, die bubbels zitten. Goed zo. Het zijn grote leibanden hassen, maar ja, verschiet niet, hè. Spectaculair, hè. Oesh! Wauw, kom aan de zeker af, hè. Ga je mee? Sam. Tegen elkaar. Je weet het niet, hè. Klaar, 3, 1. Oh shit! Oh!
Aha, gasten. Weet je het nog? Hier ze, de kraaslotjes, hè. 2 graden paarden. Dat is een beetje moeilijk voor te filmen, maar ja, met je veel lawaai, kindjes gaan spelen. Zoals mijn worden hier, ik weet het niet. Maar naar kras, nee. Hier heb je tafel doen. Kijk ze. Hier hebben we helaas niet mee gewonnen. Ah, jawel. We hebben 20 euro gewonnen. Ik zweer het, kijk. 05, 05, 20 euro. Hey. Ik weet niet of je dat kan zien, hè, maar ja, het is toch zo. Maar ja, hey, kijk hier, de kras, de zones is cijfer en winnen cijfers. Komt het cijfer dat je ontdekt en de zone is cijfers overeen met één van de 3 cijfers uit de zone. Winnen de cijfers, dan win je het overeenstemmend. Maar hun 20 euro gewoon, jongen. Nee, dat begint er al goed, hè. Als ik naar de lottowinkel kom, dan gaat dat weer gewassen, zeker. Hier zijn we er nog een, hè. Wow, waar je miljonair komt. Gevoeld. Charles met een deen hebben we hashtags, maar niet gewoon. Maar ja, hey, hier. 20 euro, jongen, dat goed, hè. Ik heb er 5 euro aan gegeven. Dat is Westen maal 3, maal 4. Maal 4, ja. Maal 4. We gaan toen naar de lottowinkel gaan, hè. Hallo. Stefan, bedankt voor het kijken naar het filmpje. En ik zou zeggen, tot de laatste keer. Morgen nog aan een gym. En een Paulinepark. Ja, een Paulinepark hier in de buurt. Ja, dat ook wel eerst is zeker, ja. En nu hebben we er juist de fritten heen. Kijk, een keer een ijstietje gedronken en 20 euro. Maar prijs je daarvan. Allee, tot en draai.